Seranamang, ya, me bejuno, ya, ko abribi, maar belangrijk, ko no yamakandra, ko yep makandra, voetbal ons renang, jauw geboren, jauw wandede. Geduld is een schone zaak, geduld overwint alles. Soms vraag je eigen af. Hoe lang het duren? Tayori. Seranamang, wansan sa me beguno, ja, bondur na makandra, voetbal ons Zwitserenango, ting. Gram Ching. Ik verzoek de regering, alsjeblieft, Tjassernang kom vooruit, doe je best, ja, en laat je niet misleiden. Thank you. Elke dag ervaren we dat het momenteel niet zo rooskleurig is in ons land. Maar het zal binnenkort beter gaan. In het herstelplan zijn er economische maatregelen die de macro-economie weer op poten moeten krijgen. Misschien voelt u het nog niet in uw zak, in een viering in zakaite. Maar, no las brivi. En tauro konanga unu, die amoro boensranang. Welkom bij Setu Kondre Boom. In deze aflevering vertellen toe Boen Konman, Masra Schalkwijk en Masra Ramoutar-Singh meer over het herstelplan en wat er komend jaar gaat gebeuren. Schrijfster Hilary Aarduin vindt dat prani nou een boenfasief bezuinigen. En die mensen mangwa gym, de mannen oefenen gewoon naar osso. Je kan gewoon trainen. Je blijft ook in vorm, blijf in beweging en blijf goede oefeningen doen. Zodat als kind no komoro ongezond. Het herstelplan omvat een aantal hele bruikbare elementen. Het is geen samenhangend, uitermate op maat gesneden precisieplan. Niks anders dan productie gaat ons eruit halen. Dus natuurlijk moeten de mensen in leven blijven. Natuurlijk moet je sociaal vangnet er zijn, maar alleen een sociaal vangnet zonder incentives voor productie, zonder verbetering van je investeringsklimaat, gaat dat sociale vangnet niet blijvend kunnen onderhouden. Ja, het herstelplan, ik moet zeggen, dat is toch wel goedgekeurd. En nu is het in de uitvoeringsfase, sinds eigenlijk de goedkeuring door de assemblee. En alle uitvoering loopt dus via ministeries of instituten of via bedrijven, afhankelijk van de maatregelen. De centrale bank moet wat doen, er moeten wetten gemaakt worden, de DNA heeft een rol. Dus al die maatregelen die erin staan, die moeten uitgevoerd worden. En er is een periode van 3 jaar, 2020 tot 2022, uitgetrokken. Dus er is een implementatieunit van het herstelplan en die volgt dat allemaal. Ik ben daar niet bij betrokken, dus, maar volgens hun rapportage, wat ik zie is, loopt het meeste al. Maar misschien moet je hier en daar versnellen. Misschien zijn er ministeries die onvoldoende uitvoeren, moet dat tempo omhoog. Maar nogmaals, het scheelt per maatregel. De overheid wil meer faciliteren. Dus we hopen dat het bedrijfsleven ook goede initiatieven onderneemt. En waar we natuurlijk wel mee zitten is die COVID-pandemie, die langer duurt dan wij allemaal gedacht hadden, ook het bedrijfsleven. En daar moeten we natuurlijk goede oplossingen voor zoeken. We gaan het laatste jaar van de uitvoering van het herstelplan in. Een nationale aanpak is hierbij heel belangrijk. All hands on deck. Wil je de stap nemen om ondernemer te worden? Heel goed. Om te kunnen ondernemen moet je moed hebben en hard kunnen werken. Maar startende ondernemers hebben ook hulp nodig, zegt Bisnu Persat Gopal. Hij is directeur van GoPex. Ja,
Als 12-jarige jongen ben ik begonnen samen met mijn vader. Dan ook op het veld te werken en te telen. Mijn oom leverde voor val en ik ging mijn oom ook helpen. Dus ik heb daar bij mijn oom een beetje markt gezien. Hij kon aan Trua leveren en peper. Toen heb ik mijn oom gevraagd, kan ik ook een beetje planten? Want mijn ouders hadden het ook een beetje zwaar, weet je. En daar is dan eigenlijk de start gekomen. Ja, succes voor mij betekent uitdaging en ja, veel meegemaakt. We hadden een kruiwagen, die heette Mijn Vermaak. Na de kruiwagen zijn wij begonnen met een boot. Mijn grootvader had een boot, op die boot stond Nooit Gedacht. Wij gingen met de bootshow, we hadden nog geen tractoren, dus daar is die start gegaan. En langzaam zie je dan dat je opgroeide. Dan begon daar de investering te komen. Heb ik dan via mijn broer, Willem broer nu, heb ik via zijn baas die mij ook zoveel heeft toevertrouwd van Partyshop, geholpen dan een nieuwe tractor te kopen. Dat was een uitdaging. Ik mocht de schuld betalen in 6 jaar. We hebben binnen 2 jaar de schuld betaald. Weet je, want je wil geen schuld hebben. Dus het was echt een beetje snel gaan en wel hard werken. Ik was nog in de eerste klas van de Milo School. Daar heb ik alles gezegd wat dat betekende voor mij. Wanneer ik 5 jaar terug heb gehoord van de president van Amerika, toen hij zei dat er voedseltekort zullen zijn na 20 jaar al. Dus ben ik al gelijk wakker geworden, weet je. Kijk, wij moeten niet alleen gaan mikken met bauxiet, olie, weet je, goud. We moeten gaan eten, maar we moeten veilig gaan eten. Dus het is een stukje investeringen. Dus we willen de jongeren vragen. Kijk, we hebben zoveel studenten van de universiteit, van NATIN, van FAR. Dus we nemen ze ook mee. En ik ben blij dat de jongeren ook interesse tonen erin. Dus het kan wel. Ja, misschien moet de overheid met fondsen komen, tuurlijk. Ze moeten terreinen hebben, want ik moest ook terreinen gaan kopen. Alles wat hier zit, het is gekocht. Dus het kan wel, maar het is echt, de moed moet je hebben. Nogmaals. En als het gaat om straks, dat er voedseltekort zullen zijn, moeten we dan ook echt openstaan. Werkelijk dat er voedseltekort zijn. We moeten gaan eten. En wat moeten we gaan eten? We moeten veilig gaan eten. Vandaar dat al die certificaten, dat je dat moet binnenhalen. Dan denk ik aan die 3F. Dat ik op het laatst moet zeggen met die 3F. No farmer, no food, no future. We moeten veilig kunnen eten en heel gezond. Als u me vraagt of ik nog alles heb bereikt, ga ik zeggen nog niet. Maar ik heb heel veel hoogtepunten bereikt. Voor het bedrijf en voor Suriname. Als ik mag beginnen, dan is het dan met de meest duurzame award dan bij VSB, maatschappelijk verantwoord ondernemen. Voor Suriname Caribbean Exporter of the Year 2014. Wat zo'n wedstrijd met 13 eilanden. We hebben Suriname of GoPax heeft ook Suriname binnengehaald. Dan hebben we dan HACCP. Na HACCP zijn we ISO 22000 gecertificeerd. Na ISO 2000 zijn we dan JUM gecertificeerd. En na JUM volgt dan nu de laatste, de Global Gap certificaat. Dat is de bottom eigenlijk wat een bedrijf, een agrarisch bedrijf moet hebben. Straks om een beetje duurzaam en dan met de ontwikkelingen mee te gaan. Een stukje innovatie. En dan straks met kassenteelt. De 2 uitdagingen nog Global Gap te certificeren en kassenteelt met deze climate change in landbouwkas en onder schaduwgas te gaan planten. Want de jongeren van tegenwoordig gaat altijd zeggen, zon fire, zon is wel. Maar we kunnen het wel, dus we kunnen het wel, maar we moeten echt een beetje gaan investeren. Tevreden zijn met kleine stappen die je vooruitbrengen, daar begint het allemaal mee. We kennen Hilly Aarduin als een kinderboekenschrijfster en vertelkunstenaar. Maar zij is ook psycholoog en orthopedagoog en werkt graag samen met kinderen. Als je van je land houdt, moet je je ook inzetten om een steentje bij te dragen aan de opbouw van het land, zegt ze. Ik ben hier geboren. En met 1 jaar zijn mijn ouders naar Curaçao geremigreerd. En inderdaad, ik heb een loopbaan op Curaçao gehad. Of eigenlijk een kleine loopbaan, maar in Nederland heb ik mijn carrière gemaakt, om het maar zo te noemen. Mijn ouders
waren Surinamers. Ik heb op Curaçao een Surinaamse opvoeding gehad in de jaren 50. Afgestudeerd, pedagogische academie, naar Nederland gegaan. En ben gaan studeren, zoals je het al zei, een carrière daar opgebouwd. Maar omdat mijn vader bij de Shell werkte, kwamen we om de 2 of 3 jaar altijd naar Suriname voor 1 of 2 maanden. Dus ik bleef mijn roots vasthouden. Ik werkte daar in Nederland als klinisch orthopedagoog en psycholoog. Maar ik begon toch te kijken, hoe kan ik in Suriname misschien ook mijn bijdrage leveren. Ik zie vaderlandsliefde als de liefde voor het land waar je je het prettigst voelt. Ja, voor sommige mensen is dat niet eens het geboorteland, maar het land waar je het prettigst voelt. En dat is voor mij Suriname. Maar de vaderlandsliefde is niet dat eenzijdig, hè? Dat ik zeg van wat biedt het land mij. Nee, ik vind ik moet mijn vaderlandsliefde tonen voor dit land door mij ook in te zetten. Hè? Ik zit niet de hele tijd op mijn balkon waar ik het zo prettig heb voor me uit te kijken en te genieten van de zon. Nee, ik probeer mijn vaderlandsliefde ook in daden om te zetten. Ik ben bijvoorbeeld vrijwilliger, psycholoog, orthopedagoog bij Stichting Ruma's. Ik doe hier en daar een kleine vrijwilligerswerk. Ik schrijf en in mijn boeken die ik schrijf gaat het altijd over Suriname. Die financiële put is er, ja. We kunnen allemaal klagen. Ja, ik zeg niet dat het makkelijk is, het is heel moeilijk. Als je altijd 2500 SRD verdiende, wat een goed salaris is. Die 2500 SRD, wat je 2 jaar geleden ermee kan kopen. Je kan nu de helft ervan meekopen, maar als je alleen maar blijft klagen, helpt het niet. Ik verbaas me bijvoorbeeld, ik had vorig jaar Oker aan Troa Tijerblad geplant om een kleinkinder te laten zien dat je zelf dingen kon planten en eten. Hier gewoon op het erf. Nou, ik verbaasde me dat na 6 weken ik oker kon eten uit mijn eigen tuin. Ik denk dat deze economische crisis iets van ons allemaal is. En dat we allemaal op onze eigen individuele wijze eraan moeten werken. Ik denk bijvoorbeeld in een gezin. Vroeger kreeg iedereen 2 stukken kip op zijn bord. Nu krijg je 1 stuk kip op je bord. Laten we zeggen douchen. Vroeger douchte men 20 minuten. Nu is het lichaam nat maken, inzeepen, afspoelen. Als je niet in de voorzaal bent, licht uit, radio uit, televisie uit. Dat is de manier waarop je voor jezelf een besparing aan kan brengen. En dat vindt zich weer terug in het land. Kijk, overal is het moeilijk, in de hele wereld. We kunnen blijven klagen hoor. Maar als je blijft klagen, help je jezelf niet. En het gaat erom dat je ook in deze moeilijke tijd leert hoe je jezelf kunt helpen. En daarmee het land kan helpen. Dus plant zelf wat groente in je tuin. Zo bespaar je en je weet wat je eet. De economie van een land wordt voor een belangrijk deel bepaald door de productiesector. Ex-DC Kenia Panza zegt dan ook dat de agrarische sector verder kan groeien tot een bloeiende onderneming. Wanneer we praten over herstelplan, dan hebben we het over het feit dat een land economisch weerbaar moet zijn, ongeacht hoe de situatie van het land is. Sranatongo fasi, te wan kondre, economie voor wan kondre, wordt bepaald op basis van de productiesector. In Bakratongo, wereldwijd door taki, a GDP, bepaalt economische welvaart voor wan kondre. Fusrana apwantranga economia, umus go over tapa productiesector. En lek fau sabi, umansma produceer furu. Tide udena wan principe weshi fa de umansma produceer weshi olie, haarvet, sanfunyang, sap, weshi gronyang. A agrarische sector mus go tapa moro heen niveau. En zonder umansma unoman doen. Tewi
schenken aandacht die apisidisi voor de agrarische sector, dan we in meki tranga gezinnen. Arbeidsplaatsen komen beschikbaar. En te met een tranga gezin, dat is een tranga gemeenschap. Te een tranga gemeenschap, dat is een tranga kondre, sa is zorg dat alles maar in a kondre a welvaart de, zodat a sociaal-maatschappelijke druk, ekomoro lekti granlanti en a welvaart in dit op alle vlak. If u abgosontu nyang, gosontu productie, dat u abgosontu sma, dat a kondre, a HR, a human capital, ekona hei, wanneer gosontu sma, ik kan bouwen tranga economia. Ongeacht natie, ongeacht geloof, ongeacht politieke kleur, sranang na wan kondre en we moest make we economia kontranga. Make a herstelplan wrokogi heer sranang, doro agrarische sector, doro mijnbouwsector, doro alle productiesector voor Charing Gomoro heen. Sranang Sawili. Door de agrarische sector te boosten, worden gezinnen sterker en worden arbeidsplaatsen gecreëerd. Bewegen is een must, want zo blijven we gezond. Wat doet u om in beweging te blijven? Hoeveel geeft u daaraan uit? Wat betekent het voor een land als burgers letten op hun gezondheid? Fysiotherapeut Bastiaan de Boer geeft antwoord op al deze vragen. Hoe kunnen we onszelf actief houden op een manier die misschien geen geld kost? Ik ga een drietal oefeningen met jullie doornemen die je thuis kan doen, waar je in principe alleen jezelf voor nodig hebt. We noemen het bodyweight oefeningen, hè? Oefeningen waarbij we het lichaamsgewicht gebruiken. De eerste is heel simpel, is een push-up. Je kan de push-up doen vanuit een steun, hè? Dus neus naar de grond en op. Of als dat te zwaar is, hè, dan ga je op je knieën steunen. Je zet de voeten over elkaar, handen onder de schouder en je bekken een klein beetje naar voren. Je zakt met je neus naar de grond en weer terug. Met de neus naar de grond en weer terug. Dus dit is de makkelijkere variant. Wil je het wat zwaarder maken, steun en dan naar de grond. Je gaat dat voelen. Bovenarmen, schouders, rug. Een perfecte oefening. Begin met een paar. Als je het makkelijk vindt, bouw je dat op. Probeer elke dag eentje erbij te doen. En voor je het weet, krijg je een sterk en stevig bovenlichaam. Dan gaan we naar de tweede oefening. De plank, steunen op de ellebogen, voeten stevig in de grond. Je navel span je goed aan en dan probeer je deze positie goed vast te houden. Wat we niet willen zien is die bil omhoog of helemaal doorzakken, maar goed aangespannen houden, navel trekken, bil een beetje samentrekken. Hoofd is ontspannen naar voren en je probeert dit eerst maar eens een 20 tot 30 seconden vast te houden. En als dat goed gaat, bouw je dit ook elke keer met misschien 10 seconden op. Perfect voor de core, buikspieren, rugspieren, bilspieren. Tot slot, de laatste oefening is voor de beenspieren. We gebruiken daarvoor een muur, een stevige wand, in ieder geval iets waar je tegenaan kan leunen. Je gaat met je voeten naar voren, lichte spreidstand. Je rug is helemaal tegen de muur. Je zakt tot je knieën en je heupen in 90 graden zijn. Zet je rug recht tegen de wand, armen over elkaar. En je gaat voelen dat hier je bovenbeenspieren flink gaan branden. En de meeste mensen vinden na 10 seconden al van, dit is meer dan genoeg, dit is al pittig. Ook dit bouw je elke dag even op. Je tuint het voor jezelf en je kijkt hoe lang kan ik deze positie volhouden. En je kan op een horloge doen, je kan op een klok doen. Je houdt het even bij en je gaat voelen dat je bovenbeenspieren enorm gaan branden. Je gaat op een gegeven moment een beetje schudden zo. Bouw dit ook rustig op. Wanneer je merkt, ik kan niet meer, handen tegen de muur, staan en even losschudden. Dat de stress even eruit komt. En dan heb je een perfecte training gedaan voor je bovenbeenspier. Dus dan hebben we armen gehad, buik, rug gehad en beenspieren gehad. En dat kan netjes achter elkaar afgewerkt worden. Gezond blijven is goed voor onszelf, maar ook voor de maatschappij. Laten wij dus op elkaar letten en elkaar helpen gezond te blijven. Elk jaar is het weer een vuurwerkvisa in een sweet country. Luko, corona de no de, maar vuurwerk is zeker weten. Het andere waarmee we rekening houden, als aan een kikaboes aan. Vuurwerk afschieten, in dipje zo,
voorzichtig en je kiest de juiste instructies. Dus daarom hebben we ervoor gekozen om meneer Olten Pinas van de brandweer in de studio bij ons te hebben. Hij gaat ons het een en ander bijbrengen met betrekking tot het veilig afschieten van vuurwerk en hoe ermee om te gaan. Welkom meneer Pinas. Afgelopen jaar, of laten we zeggen het vorig jaar, wat voor ongeluk hebben we allemaal gehad en wat waren de cijfers zo'n beetje met betrekking tot vuurwerk? Het vorig jaar hebben we niet echt zware letsels gehad, slachtoffers met zware letsels, omdat we hebben voorkomen dat men verboden vuurwerk importeert. Het aantal vuurwerkslachtoffers vorig jaar was 6 en het jaar daarvoor was 10. De bedoeling is dat wij gaan voor een gereduceerd aantal vuurwerkslachtoffers. Geweldig, geweldig. Er is dus een dalende trend. Maar ik heb een vraag, u heeft iets belangrijks gezegd. Is het alleen maar legaal vuurwerk in het land? Of zijn er nog mensen die zo via de achterkant, ik weet niet hoe ik het moet noemen, maar illegaal vuurwerk het land binnen hebben laten komen? Tot zover ik weet hebben we in het land alleen maar legaal vuurwerk laten importeren. De aantal containers, 40 voet containers die het land binnenkomen, die worden door de brandweer gestript. En tot op dit moment hebben we een stuk of 16 containers het land al binnen. Wauw. En als ik het zo hoor, 16 containers. In vergelijking met de voorgaande jaren, wat was de hoeveelheid toen? Vorig jaar hadden we een stuk of 30 containers die het land zijn geïmporteerd. En nu zijn we op 16, dus het is minder geworden. Denkt u dat de pandemie is het populair woord nu toch? Denkt u dat corona ermee te maken heeft? Zou best kunnen. Ik denk dat het ook gaat omdat er geen vuurwerkestafette meer gehouden wordt in de binnenstad. Waardoor er misschien daar ook minder vuurwerk wordt geïmporteerd. Vaak ben je in je huis in december en dan hoor je echt een enorme knal en je denkt bij jezelf, dit lijkt een beetje professioneel vuurwerk, maar soms is het ook illegaal vuurwerk. Waarop kunnen ouders letten? Want soms hebben die mensen geen tijd en zijn die kinderen bezig buiten en dan gebeurt er wat. Dus voor ouders om te letten op vuurwerk waarbij je het idee hebt dat zij niet via de legale weg het land binnen zijn gekomen. Ik kan u zeggen, er kunnen wel harde knallers zijn, maar verboden vuurwerk is niet het land binnengekomen. De brandweer let daar streng op. Er zijn wel zaken waarop de ouders moeten letten. Er bestaat geen kindervuurwerk. Elk vuurwerk is even gevaarlijk. Om een voorbeeld aan te geven. Een paar jaar terug waren een paar kinderen bezig met pop-up. Je kent die kleine pop-up vuurwerk. Moeder denkt van het heeft geen vuur, het is geen vlam aan, dus het is niet gevaarlijk. En spelenderwijs begonnen ze op elkaar te gooien. En het is in de oog van een van ze terechtgekomen en die helaas kijkt die niet zo makkelijk meer in de spiegel omdat ze maar één oog heeft. Aan de uitleg, soms hapert er wat, want je staat, de ene keer sta je en je ziet een raketje zo voorbij vliegen en je denkt, die zijn buurman ook zo zeker. Zijn er al huizen in brand gevlogen vanwege het feit dat iemand verkeerd is omgegaan met vuurwerk? Ja, bijvoorbeeld, dat wat u dan net aanhaalde, de raket. De mensen moeten hem afschieten in een fles, een glazen fles, gevuld met zand. Niet op de grond, omdat vanwege het weer de grond zacht is. En dat die raket dan zijn eigen kant op kan. Belangrijk is dat men ook heel vroeg de huizen moet sluiten, ruiten, shutters dicht doen, omdat dan het vuurwerk, zo'n raket, aan de gordijnen van de mensen kan gaan vastzitten met als gevolg woningbrand. Dat hebben we wel al gehad. Okay. De doorsnee Surinamer houdt van feesten. Maar er zijn regels met betrekking tot feesten, toch? En zo ook dit vuurwerkfestijn, zoals we het noemen. De periode, is er een datum geprikt en vanaf hoe laat tot hoe laat of van wanneer tot wanneer mogen de mensen dan vuurwerk thuis afschieten? Er is een vuurwerk afschiet- en verkoopperiode en dat is van 27 december van het jaar tot en met 1 januari van het komend jaar. Dat is zeker bijna een week. Ja, bijkans een week. Geweldig, geweldig. Heeft u een tip nog voor de kijkers? Sowieso. Het is verboden voor kinderen beneden 16 jaar om vuurwerk te gaan kopen. En de winkelier mag ook geen vuurwerk verkopen aan kinderen beneden 16 jaar. Als wij als ouderen dat merken, is het belangrijk dat we dat doorgeven aan de brandweer.
Je mag de winkelier ook aanspreken. Indien hij zich geen gehoor aangeeft, dan mag je de brandweer bellen op het alarmnummer 110. Verder wil ik ook een beroep doen op de ouders om bij het afschieten van vuurwerk, als kinderen vuurwerk afschieten, dat ze erbij zijn. Om te kijken dat alles op een heel kundige manier gebeurt, dat er geen ongelukken gebeuren. Meneer Pinas, het is geweldig u in de studio te hebben. Dankjewel. En dat de kijkers echt gehoor geven aan de oproepen en de bevelen. Beste kijkers, ook vandaag heeft u heel interessante onderwerpen gezien in deze editie van Sitwi Kondreboom. Heeft u nog belangstelling, wilt u ze terugzien? Kunt u dat allemaal doen via de social media kanalen van Sitwi Kondreboom. Je bent Surinamer, je moet je inzetten, want alleen zo zal het herstelplan werken. Potjes koren onder Aroko. En we weten het, kersttijd, feesttijd, iedereen gaat je wat toestoppen, iedereen gaat je bedienen, je gaat een drankje krijgen. Drink je soppie, laat je rijden. Glaasje op, laat je rijden, wees voorzichtig. Namens de redactie van Sitwi Kondreboom wensen we u fijne feestdagen en een gelukkig nieuwjaar.